Sisa eigenlijk voor usabe in Saranang, afro usab cha Saranang tapo waardig, na lespeki fasi na doro secondre. Da we taki abra atenfu, ba pinda yo broko mai, we taki aba faluma, isabi. Sisa aki ko apuam sin probleem even, sisa aki ko vanuit in een soort model. Ivo lok tok en a stichting Sadekari Molof Band, moksi nanga jaja uma fu Saranang. Ya matak nein, unokalip sisa aki so. Omdat sisa aki potroko gisarnang. Zondag 19 januari was een belangrijke cook-out na donatieproject of vindpressie na Wakapasi. En we takken na een ding mansa e hara project disi dat na Cyril Lamisi en we aksamang sana a bedoeling voor na cook-out disi na a donatieproject. Cyril, ik ga vertellen meer op tjus over een project disi. Ja, sowieso een project disi ego leki we promoten bam taki. Zonde disi we doen een project die sisa achi. Als maar die een bepaalde toestand nu de boetak nou normaal lieben zo. Nou, one ding vrouwelijke levende legend voor unu. En utak nou die soms ingrijpen toe tak sisa achi da alas mas abi batak hey no dat we unu mag twijfel. En we organiseren cookout tevens een donatie-event. Dat je alles maar kan doneren. Want je kan kopen wanja, je kan kopen Boris Revi ook toe. Dus je kon gewoon alle artiesten op dat pe. De man die groen legt, de man dat nou serieus. Alle fasie, er is ook een open podium. Dat je wist hoe mijn country op in de vorm voor Gisisa Aki Air tak nou. En als ze te boende ude, te nood ude ook toe. En ja, alle de man van mij. De zonen vinden ook toe. En de Ivan beter verteren op Tjeso dan de boy vinden verteren op Tjeso ook toe. Ivan Summerfield. Mijn vervolg, dat weet je eigenlijk die aannieuws ook over Sisa Achi. Dat je nou een weerman sapet zit dat voor elkaar kunnen doen. Als aan de zon? Ja, natuurlijk. Misschien zo. Ik voel een artiest samen poseren wereldwijd op Akarta door Wahid Faluma en Millennium Boys schreef gewoon voor Faluma en ik vond dat aan lastig de familie ving mijn actie aan gemeenschap voel je ben dan iemand maar open organisatie maar als maar doe voor gunu en dit is na enige sans mijn actie van ondersteuning in als maar gezondheid dus in normaal ben zo dus dan aan de hand daarvan mijn bel Cyril gerekt zei dat ik mijn bel Cyril maar Cyril aan hoe weet ik en mijn sap tak afia sport award gala voor 2018 Cyril jaar afaluma tap invasie en zie dat die meer dat Cyril het jaar afaluma op een bepaald model en in een poco wereld if je tak was aan voor poco wereld dat Cyril en een moloch bent weet je dat het een band is die hoge standaarden, hoge eisen heeft en natuurlijk ook niet weg te denken is. En if we maar de voor denken weg, dan betrekken we natuurlijk voor Jara maar je model, om het aan mij Jara pokoto en met de zeker dat amani janga en stichting ades maar zijn horen baka ondersteunen aan project voor doen we aan terug die Sisa Achi. Sisa Achi nou zo maar Sisa Achi doe boom furu die aan muziekwereld want dankzij Apoko Faluma Saranang komt Chimoro bekend in het Caribisch gebied als het gaat om onze eigen muzikale producties. Ja, zo op de toeboy voor Sisa Achi en hoe je dat je Sisa Achi gezondheid nog de wat het wezen moet, maar kan je de maat kan vertellen Samsa precies naar Sisa Achi, ja zo op Melvin? Ja, nou Alexander betak net in de vorige media net, dus nou hersenbloeding astma kiesie, dus waardoor astma verlamd naar de rechterkant van Luid. Oké, attackie no bego mano, attackie ego wel herboom. Dus maar is dat nou wel lastig voor de dat pe. En dan val minami bra toen ze lastig ook toe maar vanaf de eerste die ook knap neem baka en ten ook knap neem baka. Oké, mino mag je ook toe, want STF ook toe en dat kwam heel grootste deel gewoon ook toe, begrijp je? Maar bijvoorbeeld bepaalde benodigdheden zoals maar heb dus na desanti wel te lange eigen dus if me no man go aan die dat me no man go dus me go maar if me go way for me no abamoni dan me bereid dat no die de mi ST dus we ST dus bijvoorbeeld me go mate wat maar zero pro toe dus ja maar no man go mate dan me go mate dan bakana me go dus soms me reed ik maar we go samen dus maar ik go maar als maar schrijven dat ik het dat van ja u abu libitu je weet toch kosten dit dus uno moest afvoeren schrijft dus maar Milo ben Milo voor me sowieso naar Maui is verder voor wie staan voor Erasmus dus ja dat is
we tak na kawan ko traboy fu si sa akin sa nagulay. Ja, mina benito lagi. Mina tusi fure tak mo de matak alasan igba and Cyril naglaw baka ukto since dak idi asanib sa u contact Cyril amano weiger sabi amate go altay take konsande u kabel mi altay nanga decision sabi because stano de miroko kaniti mino mago ukto chimana dai go meta matak boy ti de mino magore of me bel mi ma me go wis mi go kana mi ma so lis mes do mes ribe riskiveri ni ay take mi tak sayri ka de go oso go sriwa awro ko mi mo log des iberi tak Cyril nap no bakana bepaalde sponsor in sak nap uktu e poru nu des da iberi tak de ma poru na apis da uktu Fa ulek barada fa l'équipe ching fa yo go om na nga situasi disi. So, ala de mai tegi, dus ala fasi in forward ala san inalibi. Isabi, asan ipsa ati fu chimrada e so chabeta po ayari. Mi beda telefoon cha de mai karmi tak ben koko ifo. Di mi komisi tak mi mai fa like this. So snel mogelijk pula e ino wagi. Charing we des mai pas ma. So snel mogelijk tak e akombe. Chimbrada ko mi vem gwa roko ma mi chimbrada ko amatemi tak ben madre fokop yere Ibo moro para na nga datra. dus di amatemi tak madre fokop dan watra den kiko in mi de amatemi madre fokop da mi den direct tak e buri amada amatemi tak no Maar de kade adede of zo maar de tak no rechterkant valuit. no legi de tekal dis no tek mi no dus mi kri tu di langa tekal dis no tek mi kri watus mai por mi tak seri kessa no kri wa betre de yoko asmo bet en mi ababir bita asmo komo asmo betre Meli we shiru tak o me orga o me pokuma me ne kata ko me ko li ka fusi sa aki khare pa por dis ani fa sot firi kisi. Ja, mi de heel dankbaar. We no mag je ook naar Alex. Samen met dat Cyril na vanaf dag 1. Maar ik look me maar in een situatie ook de eerste 2 dagen die we bellen man. Ama bellen dag mel mi de bezig na wasan ma. Me kon worry spangin. U draai. Ama long kon. Ama knap se abedi. Ja, a crisis revi ook toe. Dat kan maar koshi zo situatie. Begrijp dan dat. Ama schrijf look het af van no mami man bij de bij schrijf want dan om mijn apparaten bij de naast maar bij kies via een neus slang toch buis en zo. Dus zo. Dus die deed 3 voor die dat sta. Want dat rabe dat pe dokter Madaran, want je zat in de staan boy bino mag joku. Ama poru ook en ama bek tego altijd de goede kant op. No, de rest ogo. Dus die de map me mat do 1 week in hiker, bakal de potetap sal. Hoe je dat van taki bigego en zo waardoor hoe ze voor die taksa en de mateo tak no afro no atranga afro Cyril ook tot tampo horen ook van no afro tranga sa misi jaso en ja man ik go dus me brite echt met de man dankbaar alla de artiest trouwens de meeste de man ami man ook de man sabi de massa familie toe dus to me snap je en damaru da wansi da pe to me no mahyoku damaru te ki big up na mi chibrada pe wite toe dus amate por mi ook toe. Ja man, oké, is de manga Jackson blij bij mij, maar dan ben bella maar dan ama borego luka maar toe dus. Maar ja, door drukte ook toen no bella maar dus kan dit dadelijk zo. Maar luka jurete dan mo bella maar dan. Maar ama tot taki dus ama dat volgens mij Cyril no be contact maar wel ete ook toe. Dus man bete ama tak Cyril de bise dan maar tak no in bel me toen ama give me nummer dat mel bel me is a fobo. Dus dan mo bella man. En stichting Jaja Oma, ik ben jullie ook dankbaar. Dus alsnog thanks man. Cyril we begrijp dat je de tak abra music dan nou divers nou biggie podium in maar bereik allemaal zo snel maar nou je kies een gelegenheid voor barbar alla de man sana be yere ete alla de pokuman ete wali si sang misa boskopu ya ba gelegenheid voor barde maar lu kom ik ja microfoon doen tap yo fasi. Oké, vanuit hier, met kar alle artiesten op, want daarom zijn we ook hier. Daarom met u deja tak hier. Alle sepo om promote. We gaan promoten dat alle artiesten de welkom. En dan maakt uit of je rapper of je zingt soul of na salsa, maakt niet uit. Wie staat toneel of wie zei je doe, wie staat er ook wie een busman, taximan. Je welkom ook toe voor ondersteunen als akkoukoutie van een donatieproject voor UNO. Kom gewoon met z'n allen, stichten Cyril en de Molof Band, Jaja Umatide. We organiseren dit. Wie is nou een sanyu op die mama Achi. Je kon dat op een speciaal ruimte dat ik dit heb voor mama Achi. Dit gaan we doneren, maakt niet uit, soms mijn tak privé.
we tangi alasma trek drip klibe drente alasma alasma wis fanofa desma fu waka passi ook toe we gi alla grani nanga alla respecti dankjewel ook toe voor gelegenheid disi en ja alla de artiesten sami Nobel vanuit Jaso met Karunu en Unu schreef sa Ejere en Shi delen alsjeblieft zondag inloop 10 uur 's morgens Tebam. We doen het voor mama Achi. Beterschap namens Stichting Silene Moloch Band, Jaja Umatide en geheel Suriname, alle de artiesten. We take you big up. De straat.